Nou, vertel even, wie ben je? Wat heb je de afgelopen 4 jaar gedaan? Wat ga je doen? De microfoon is voor jou. Ja, dankjewel Arno. Mijn naam is Sascha Jacobs. Ik ben de lijsttrekker voor Forum voor Democratie. Lijst 11 is dat. Ik zit momenteel ook al in de raad. 4 jaar in de raad gezeten. We zijn begonnen met 1 zetel. In december 2025 is Paul Hogers vanuit de PVV overgestapt naar FVD. Dus we zitten op dit moment met 2 zetels in de raad. Ja goed, waar ik wel trots op ben, of waar wij trots op zijn, is dat we toch met 1 zetel hebben laten zien dat je toch wel je stem van de mensen naar voren kunt brengen. Daar heb je geen 8 zetels voor nodig. Dat kan ook met 1 zetel, dat kan ook met 2 zetels. En ik denk dat wij een partij zijn die echt tegen de stroming in durven te zwemmen. Kijk, het klinkt allemaal mooi als je zegt van wij zijn ook voor onderwijs in het centrum. Wij zijn ook voor een mooi zwembad. Wij zijn ook voor een Romeins museum. Ik denk dat we wel altijd heel kritisch moeten kijken naar de kosten die daarbij komen kijken. We zijn niet de rijkste stad van Nederland. En daar zijn wij wel altijd kritisch op. En dat wordt ons niet altijd in dank afgenomen. Dan wordt er wel eens gezegd, ja, maar willen jullie niet het onderwijs naar het centrum halen? Natuurlijk willen wij dat. Maar nogmaals, financiën zijn ook heel belangrijk. En ik vind van, wij werken met het geld van onze burgers. En op het moment dat ik zelf een dubbeltje 2 keer omdraai, ja, dan moet ik het geld van de burgers 4 keer omdraaien. En dat vind ik heel belangrijk. En daar hebben wij ook constant op gehamerd. Hetzelfde met de jeugdzorg. Wij zijn absoluut voor de beste zorg van onze jeugd. Maar we hebben wel gezien dat de afgelopen jaren dat verschillende organisaties, dat er steeds weer miljoenen aan belastinggeld bij moeten. En wij zijn dan kritisch en vragen dan wel van, ja, laten we nou eens kijken of die organisaties wel efficiënt genoeg werken. En daar zijn wij denk ik heel volhardend in. Wij durven echt tegen de stroom in te zwemmen. En dat is niet altijd even makkelijk. Maar we houden dat wel consequent voor. Kijk, we hebben nu, als voorbeeld noem ik even, we hebben een woonfonds opgericht waarin particuliere ontwikkelaars nu onder bepaalde voorwaarden een subsidie krijgen om te kunnen verduurzamen, panden die zij verhuren. Ja goed, wij kijken vaak naar het onderliggende probleem. Hoezo zijn subsidies nodig om een onrendabele top te financieren? Kijk naar het probleem. Kijk, waarom gaan we niet kijken naar ons vergunningentraject? Waarom kan dat niet sneller? Kijk naar stikstof. Ja, dat zijn de onderliggende problemen die wij proberen bloot te leggen. Terwijl wij vinden dat de huidige coalitie bijvoorbeeld alleen maar pleisters plakt. Wat wij de komende 4 jaar zouden willen bereiken, het is een beetje een droom van ons. Het moet natuurlijk ook kunnen. We zouden graag een referendum willen organiseren in de stad Heerlen. Voor een referendum heb je wel, want dat kost natuurlijk ook belastingcenten. Maar wij vinden een referendum echt iets bij uitstek waar de burger kan zeggen van, ja, hier geven wij onze stem aan. En het is niet alleen 1 keer in de 4 jaar een kruisje zetten bij de betreffende partij. Nogmaals, op het moment dat er dadelijk een onderwerp komt, ik zou me zomaar eens kunnen voorstellen als onderwerp een zwembad in de kerk. Is dat wat de burger van Heerlen wil? Is dat de prioriteit die de burger geeft? Ja, dat zou mooi zijn als we dat bijvoorbeeld zoiets in een referendum kunnen zetten, zodat de burger kan zeggen, ja, dit willen wij. Ja goed, voor de verder hoop ik natuurlijk dat we toch iets kunnen uitbreiden met zetels, zodat we onze stem nog meer kunnen laten horen. Ja, en we blijven kritisch op alles. Waar we kunnen, wij willen ook verder groeien naar een mooi Heerlen, naar een welvarend Heerlen. Maar we moeten wel kritisch blijven. Als ik zie dat onze schuldenpositie in Heerlen dadelijk meer dan 400 miljoen euro is. Ja goed, ga daar eens stellen. Als je daar een rentepercentage op zet, ik noem maar eens wat van 3%... dan zijn we al 12 miljoen elk jaar kwijt aan rentelasten. Die we niet aan de burger, besteed kunnen worden. Dus ja, dat is wel voor ons heel belangrijk. Dat we willen vooruit met Heerlen, maar we moeten ook heel erg goed opletten op onze financiën. Ik zou ook graag een zwembad in mijn tuin willen hebben. Maar goed, als het financieel niet kan, dan kan het financieel niet. En dan zul je toch keuzes moeten maken. Dat moeten huishoudens doen, maar dat zal een gemeente ook moeten doen. Duidelijk. Vertel even wie je nog eens bent, welke lijst en wanneer de mensen moeten gaan stemmen in Heerlen.
Mijn naam is Sascha Jacobs. Ik ben de lijsttrekker van Forum voor Democratie. Stemmen is aanstaande woensdag 11 maart. En ik roep echt iedereen op om te gaan stemmen. Laat je stem nu horen. 18 Zo belangrijk. maart. 18 maart.